Wat een prachtige dag wordt. Net schitterend waar, volop maaitijd. En hoe maaitijd zwaar sprutsen, misschien morgen wordt het een topdag. Laat ik het dus op berichtjes zetten. Allereerst toen en vannacht, ja, staat er gewoon toch wat meer bewolking. Ik nog wel een paar opkledings, het blijft droog en een temperatuur tussen de 5 en de 7 graden. En de wind uit zuidelijke richting en die is matig of zwak. Morgen, ik zei het al, een topdag. Zinnen, flink wat zinnen. Letter, in de midden staat er gewoon meer bewolking, maar de zinnen blijft er toch in de skin. En als we door de temperaturen gaan, die zijn geweldig. 15, 16 graden op de eiland, 17 graden op het Vestland, misschien hier en daar zelfs 18 en dan hebben we het uiteindelijk haast simmerwarmte. Ja, en de wind die komt dan uit het zuiden en het zuidoosten mei, matig, maar die kan in het watergebied zijn vrij krachtig worden. In de ochtend in de nacht een protte bewolking, dus ik een hege temperatuur, 8 of 9 graden. Het vooruitzicht. Allereerst tongetje. Ja, dat wordt een dag maar eerst nog droog waar, maar let op het dag rein. En een temperatuur om er bij de 15 graden heen. En wel een stevige wind. En zorgen we dan naar vrijdag, dan hebben we toen 13 graden, komt die temperatuur al lager te liggen. Een paar buien, maar ik een beetje zinnen. En als we dan sneeuw onder de loep nemen, een dag maar een protte bewolking, uit een droog rein en dan 10 of 11 graden, gewoon voor de tijd van het hier. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.